Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. En mooi dat je erbij bent, want het komende uren gaan wij te gast Sietse van Dalen in een European parteer. We kennen hem in de muziek vooral beter als Damouth of Madness. En daarom zetten we uit met een prachtig nummer van hem en Dr. Peacock. Peacock in Babylon.
Een mooie cv, dat kijk er zeker wel van meidje van deze Nederlandse Master of Ceremony. Louter in hart en nieren. Het bracht hem op Gruttefeesten, Thunderdome, Bigelix en Mysteryland. En de Love Parade, die hij natuurlijk wel zien ding. En dat ding is, zo volle mogelijk muziek en de sfeer erin brengen. Leuk dus de best, ziet ze. Welkom in ieder geval in deze studio. En hoe is het met hij? Ja, met mij gaat best. Ja, ik maar niet klaar. Ik bedoel, binnen wat gekke man hè, die achter ons liggen. Maar om heel eerlijk te wezen, ik ben er wel wat doorheen kabbeld. Ja, ik ben er wel wat doorheen kabbeld. En als die niet te veel aantrekt van wat het allemaal ziet op tv, dan lukt dat aardig. Er was enorm actief natuurlijk in het live circuit, om het zo maar eens te drukken. Vooral ook in het Boeteloon. Ja. Hoe dubbel wie dat? Want op een gegeven moment leidt je in Nederland leidt we stil. Maar in Boeteloon ging het wel weer los. Maar ik maar al je voorwaarden. Dus had je überhaupt nog wat dwang in met live optredens? Nou, ik heb gelukkig nog wel genoeg kunnen doen. Want ik ben dan met een jongen die heet Dr. Peacock. Dat is een vrij grote naam. En ik ben dan zijn vaste MC. En die jongen die doet heel veel optredens in het buitenland. En het was wel heel wrang om te zien dat bijvoorbeeld op het moment dat wij hier weer dicht gingen, en dan eigenlijk voornamelijk wij eigenlijk nooit weer open binnen gaan, dat wij zeg maar het eerste half jaar van de COVID-periode, dat wij allemaal onze standje hebben bijdragen aan Field Lab resultaten. Waarbij men dus keek hoe je veilig naar evenementen toe kon gaan. Dat hun dat eigenlijk adopteerd hebben. En dat ik in Parijs sta voor 70.000 man. En dat ze gewoon of je met het had hebben. Dus dat is die antistoffen herst had. Of dat je gevaccineerd bent. Of dat je dus zeg maar test binnen. En daar is nooit ellende achterweg komen. Geen besmettingen, geen uitbraken, helemaal niks. En dan is het wel heel wrang om te zien dat dat een Nederlandse uitvinding is. En dat wij er niks mee doen. You gotta believe. You gotta believe. Believe in yourself. Believe in yourself. Celebrate life, live life to the fullest. Try to be yourself, don't try to be the coolest. See an opportunity, take it, don't break it. On the way to make it, don't fake it. Ziet ze vandaan, Benne, Jontje Fjouwerenzondig in het prachtige stadje Leeuwarden. Ja. Prachtig Leeuwarders. Ja, natuurlijk. Has dat van die ouders meegekregen? Of je dat de buurt west in opgroeid bent? Een beetje beide. Ik denk van de Verdalen kant ben wij allemaal echte Leeuwarders. En ik ben eigenlijk groot in Heegter, waar ook iedereen plat Leeuwarden sprak. Dus ja, ik weet eigenlijk niet beter. Dus voor mij is het ook wel weer even lekker om terug te wezen en weer even in het Leeuwarders te lopen. Ja, maar toen ben je in Amsterdam en dan best echt de hele verhaal tour Ja. als MC. Vies het wel eens dat je in Amsterdam in Amsterdammer een beetje Leeuwarders praat of net? Ak een borreltje. Nou, dat is echt zo. Als ik af en toe wat met die Amsterdamse jongens ben. Ja, maar die zijn wel plat Amsterdammers. Ja, en dan heb ik wel eens een borreltje op en dat gaat gewoon naar vanzelf. Dat ik te zeggen, moet je luisteren. Moet je luisteren. Ze zitten gewoon in elkaar. Daar kunnen we niks aan doen nou. En dan zitten ze me aan te zien, maar ze kieken er ook al niet meer af en op. Ze weten dat gewoon dat.
Best de Amsterdammers worden voor een deel? Dat denk ik wel. Maar het is wel de kruist de Leeuwarder in mij er niet uit. Nee. Ik ben wel een echte Leeuwarder wat dat betreft. Ik ben een Leeuwarder met die toch wel door de Amsterdammers een beetje geadopteerd is. Zo moest het eigenlijk zien. Ja, want die hart is natuurlijk leidt aan de ene kant in Ljouwert, maar die had ik nog verknocht in Amsterdam. Ja, zeker. Kijk, ik woon er ondertussen ook alweer 17 jaar. 18 jaar bijna. En dan bouw je ook weer een nieuw leven op. En ik hou ontzettend veel van Leeuwarden. En dat zou ik ook altijd doen. Ik sta ook altijd voor Leeuwarden. Hè. Als mensen mij vragen, waar kom je vandaan? Dan is het ook altijd uit Leeuwarden, niet uit Amsterdam. Dat doe ik geen concessies in of zo. Maar het is natuurlijk wel zo dat als ik af en toe terugkom naar Leeuwarden, dat hier wel een heleboel veranderd is. Hè. Ik heb nog wel een heel ander romantisch beeld van Leeuwarden in mijn hoofd dan vandaag de dag. Hè, vandaag de dag is het natuurlijk wel de periode van mijn jongen die daar ook in de hoek zit. Die zoon. Mijn zoon van 20. Hè? En mijn generatie, waar ik gewoon altijd van alles en nog wat met deed en met wie ik ben opgegroeid. Ja, dat, hè, of ze hebben allemaal huisje, boompje, beestje. Of ze leven niet meer. Daar ben ik ook best al een protte van. Maar even dat rock'n'roll deren nemen of gaat dat wat te vier? Nee, dat zit ook wel een stuk rock'n'roll bij, absoluut. Dat is dan toch een beetje het wereldje wel waar wij wat in vertoeven, zeg maar. Ongezond leven. Ja, ook. Ja. Ja. Maar niet alleen maar dat. Het is ook wel een beetje het snelle leven. En er zitten natuurlijk ook wel wat jongens, ja, die hebben een andere kant gekozen. Ja. Hè, dat ken ik ook nog. Ja. Dus dan is het heel moeilijk omdat als ik dan naar Leeuwarden toe ga, dan heb ik altijd nog het gevoel van vroeger. Ja. En het lullige is dan valt er weer eens een keer iemand vet, dan komt ze elkaar allemaal weer tegen. En dan zullen we altijd weer zo heel snel even afspreken met elkaar. Maar dan uiteindelijk verwatert dat er toch wel weer een beetje. En ja, op zich vind ik dat wel jammer. Ja, maar ik snap het wel. En Ze gaat leven gewoon, ja. Ja. Wat is de soundtrack van die jeugd? Die jonge jeugd? Dan moet ik even zeggen, wat in mijn jonge jeugd, ben dat mijn 10 jaren? Of is dat... Ja, het was nog een beetje passief hier eigenlijk. Ja. Gewoon de radio, gewoon een singeltje keepje, misschien cassettes. Ik weet net. Ik denk dat ze nog gewoon van de singeltjes wel weer. Ja, ik ben er wel van de singeltjes en de cassettes zelfs. Ja. En de langspeelplaten. Nou, alle 13 goed. Ik ken het allemaal wel of niet. Hast du ooit die gekocht? Nou, weet je wat het was? Het wie mijn eerste? Nou ja, echt hè. Dat soort platen krijg ik altijd van mijn ooms. Nee, ik hier sparren. En ik hier te weinig geld voor echte cd's en een echte album. En toen deze lijn in de aanbiedingsbak. En ik Ja, zoek geweldig wat er gebeurt. pakken. Ik ging naar hoes mijn plaat. Ja. En het was altijd 30 goed. Ik weet nog wel. Ik had vroeger een klein pick-upje. Echt zijn kinderpick-upje. Ja. En dan kreeg ik altijd met Sinterklaas en met kerst. Nou, dan krijg ik een paar mooie platen. Vaak ook wel van die hoorspellen, weet je wel. Tijluilenspiegel en Sneeuwwitje en noem allemaal maar op. En kist je nog herinneren wat voor muziek er draaide? Nou, toen ik jong was, toen vond ik echt... ik ben eigenlijk wel wat opgegroeid met soul. Hè? Dat is eigenlijk wat een beetje de grondslag wel bij onze opvoeding was. Soul, een beetje reggae wel, waar mijn ouders echt veel van hielden. Earth, Wind & Fire, James Brown, noem het allemaal maar op. Heights, Mem of beide? Beide wel. Moeke is wel wat meer van de Nederlandstalige kant. Dus daar ken ik me weg ook aardig in vinden. Hè? Of Hazes. van Hazes tot Jordaan of noem maar op. Vind ik ook erg gezellig. Dus dat heb ik allemaal wel wat metkregen. En ik denk mijn eerste bewustzijn dat ik echt zelf wat in de hiphop ging. Ik denk dat dat in de jaren 80 is geweest. Dat is een singeltje geweest van Doggy Fresh en de Get Fresh Crew. En dat was de show. Ik denk dat we misschien wel de allereerste hip-hop single is die uitgebracht werd, die echt populair was. Nog voordat dat Ron DMC er met kwam. Misschien dat het allemaal een beetje net bij elkaar lijkt. Dat zou best kennen, maar dat was mijn eerste single. Ja, en vanaf dat ogenblik ben ik heel erg in de hiphop gaan. Ja. En dat is echt, 88 tot en met 93, 94. Ja, toen deden we ook heel veel in de hiphop. Ook hier in Leeuwarden. Ja, want op een gegeven moment komt er zo'n moment, dan was dus blijkbaar zelf wat dwaan. Ja. Die ene bedoelt passief platenkeepje en werd bouwvakker of hier op kantoor werkje. Nou, kijk, wij gingen al vrij vroeg de stad in. Ja, we hingen wat rond bij de wagens als tienerjongens en meisjes. En dan gaas het ook wel eens wat naar die kinderdiscotheken. Hè. We hadden toen de Blokkendoos in de tijd. We hadden de Leeuwen hadden we toen nog in Kammergeburen.
En het was net ook een beetje in die tijd dat Erik Bier en Rakim allemaal wat deur kwamen. En dat was echt die begin van de jaren 90, zeg maar, hè, dat wij tieners waren. En dat was natuurlijk ook de tijd dat MTV net een beetje landde hier. Eerst hadden we nog Musicbox en Sky Channel en toen kwam MTV hier ook en dan had je jouw MTV. Ja, en toen begon dat echt ook aan te trekken, weet je wel. Maar een heel belangrijke bron. Ja, dat was echt wel zoiets van, daar hoor ik bij. Dat voelde meteen zo van, hey, dit ben ik wel, weet je wel. Wat voor acts had het dan? Nou, dan heb ik het over Run DMC, Big Daddy Kane, Steady B, KRS-One in die tijd. Ja, de kist het zo gek niet noemen. En wat wij eigenlijk deden in het begin, we waren dansers. Ik was een danser voordat ik begon te rappen. Dus we waren echt b-boys. Een beetje breken, een beetje hip-hop dansen. En dan gingen we ook altijd naar Snake, naar het bolwerk toe en dat soort dingen. Waar we weer zulke jongens tegenkwamen als Daniel Huytemaas. Ja, want daar zie ik wel een aardige hip-hop scene. Hè? Daar zat een aardige hip-hop scene, maar die zat in die tijd ook hier. Dus in het begin trokken we ook wel aardig wat met elkaar op. Is later allemaal wat veranderd. Ja, ze vonden me wat te house. Toen was het ook meteen adieu. Ja, dan ben je verstoten, hè? Ja, dat vind ik wel mooi. Ja. Eigenlijk achteraf. Dat heb ik eigenlijk nooit zo voeld. Maar kijk, ik heb natuurlijk nog een neef. Want hij had het al even over Ricky. Dat is mijn grote neef. Maar ik heb nog een grote neef. Want dat is Peter van Daan. Dat is Spok. De oudgediende van hier in Friesland. Die zal de Spok nog wel kennen. Als de allereerste breakdancer die ook echt, zeg maar, Europees prijzen pakte hier. En dan was een jongen uit Leeuwarden, met Beachy B-Force, met Coco en zo. En ja, dat was echt wel een iets dat pakte je wel, weet je wel. En met die jongens gingen wij dus daar wel naartoe. En toen zat ik laatst even bij mijn neef. Nou, ik denk, wanneer was het eigenlijk? Nog vorig jaar, hè? Ergens oktober. En toen hadden we het even over die goeie oude dagen. Daarna had ik nog wel veel contact met die jongens uit Snake, voor wie ik altijd immens respect heb gehad. En toen zeiden ze, ja, ze hebben wel respect voor wat ik doe, maar toen in die tijd hebben ze me er toch wel wat verweten, omdat ze ook altijd dachten van, hij gaat deur in de rap. Ja. Dus enigszins snap ik dat wel. Rapte het zelf? Ja, ik was best wel een leuke rapper in die tijd. Toen gingen wij ook al een beetje underground overal naartoe. Ik zat... Is dat rapnamen? Dat was Cito D. En onze groep die heet To Them Dope. Yeah! Are you ready for Happy Hacker? Want dat gaan we doen. Happy Hardcore? Yeah! Pump it up like this! Wait until we give it up, the music can't stop. Now move! Yeah! Clap your hands like this! Oh yeah! You know what? Happy Hacker! Yeah! Frozen Land is in the house. Wait until we give it up, the music can't stop. So move! Oh, happy faces! Oh! Loving you is easy 'cause Yeah. you're beautiful. Loving me. Making love with you Weet is je, all I wanna do. Oranje heeft toch verloren, maar toch. Loving Mijn you, gevoel ligt bij Oranje. that's just a dream come true. Dus dit nummer is gewoon voor Oranje. Is Voor all loving you. Oranje! Loving you is all just a dream come true. Pump it up! Is all loving you. Yeah! Huh. Happy faces! Pump, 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 pump it up like this! Ha, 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 ha! Both of madness! Yeah! Little money! Pump, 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 pump! Pump it up!
Ik heb het boek van 60 jaar Rock'n'Roll Friesland mochten we ook opdragen. Ik heb deze opdragen aan René Rinsma. René de Mees Rinsema, Ja. om het maar even internationaal uit te spreken. Overleden Friese rockers. Als een warme herinnering aan deze jongen? Ja, hele warme herinneringen. What Dat ik met happened? begon. Ja. Nou, dat was alweer wat later. Dat is ergens begin 2000 geweest. Dan 2003 of 2004, dat weet ik niet helemaal uit mijn hoofd. Maar ik weet nog wel heel erg het moment. Wij gaven een feest in het vat. Above and Beyond. En halverwege dat feest, toen kwam mijn maat naar me toe. Hij zei, ik heb slecht nieuws. René is net overleden. Ja, en toen bleek dus dat hij een ongeluk had gehad. Hij kwam met zijn werk ergens uit de buurt bij Makkum vandaan. Of Witmarsum. Ik weet niet meer helemaal precies. En hij reed naar huis en uit de slipsen tegen een boom aan. Oeh. Ja. Oeh. En dat was wel een dingetje. Want die jongen, daar ben ik echt in de muziek met begon. Zijn ouders die hadden de Candy Shop op de... Ja, kent die nog? De Candy Shop op een voorstreek? Ja. En zijn broer die was fanclub die was de voorzitter van de Nederlandse fanclub van Prins. Dus we zaten ook echt meteen, toen we wat begonnen met muziek, zaten we al heel leuk met hele leuke mensen. Wij kwamen dus luid tegen dansers van Janet Jackson en ze, met wie wij... die kwamen daar naar Leeuwarden toe voor die jongen. Nou, daar gingen wij dan ook wel weer wat met om. En die jongen die was dus al heel vroeg bij met het hele computergebeuren, het beats maken en dat soort dingen. En ja, toen op een gegeven moment, toen Peter en ik, DJ Uzi, hun tegenkwamen, begonnen wij een groep. Die heette To Them Dope. En samen met die jongens uit Groningen en nog wat andere jongens ook uit Leeuwarden, Base Kingdom. En dan uit Groningen had je de Zombie Squad, met Sherlock, ook best wel grote namen in die tijd. Gingen wij ook al een beetje de underground scene deur en wat daar en wat rappen. Ja. Spannende titel liet het mij. Een mooie tijd vooral. Alles ontdekken en best jong. Weer rock'n'roll in dat opzicht? Nou, toen nog niet echt. Ik bedoel, ik dronk niet in die tijd. Ik rookte niet. Ik ging echt voor de muziek. Rock'n'roll kwam wat later, zeg maar. Ja, correct, ja. Ja, toen we toch wat andere muzieksoorten tegenkwamen. Ja, maar hoe is dat gaan eigenlijk? Ik bedoel, hip-hop, apart wereldje, daar is die maten. Ja. Ik kan me voorstellen dat je direct thuis viel als je jong bent. En dan maken ze op een gegeven moment je toch een beetje uit dat muziekbubbeltje bij. Klopt. Waar komt het eerst te lonen? Eerst de house of wie het voor toch wel redelijk richting de gabber en de hardcore? Nee, dat bestond nog niet. Het bestond gewoon nog niet. Nee, het bestond nog niet. Je had alleen maar rave. Ja. Dat is eigenlijk een beetje, nou ja, wat techno-achtig, wat early hardcore techno. Het lijkt heel dicht bij elkaar. Ja, op sommige platen knokken ze ook allebei. Is het nou een early techno-plaat of een early hardcore-plaat? Speedy J met Pullover is daar een hele goede voorbeeld van. Ja. Dus dat is gewoon rave. Dat is nog echt voordat wij dus zeg maar een splitsing daarin maakten. Maar op een gegeven moment waren hier feestjes al in Friesland. En ik werkte toen nog in Sacramento, coffeeshop. En er kwamen altijd 2 jongens, die gingen al vrij veel naar housefeesten. En het fenomeen house was toen al niet helemaal vreemd meer voor mij. Want ik kan me nog heel goed herinneren dat er altijd wat jonge lui stonden in de Presentuin toen. En later ook wat bij de Waag. Die eigenlijk altijd al met zo'n grote boombox wat house aan het draaien waren. En daar lekker wat aan het daasen. En wij, ik en mijn maat Friso, waren al een paar keer met de met geweest. En we hadden al eens een keer bij iemand thuis eten. Maar we hadden er niks met. We konden nog niet die link leggen op dat ogenblik. En toen op een gegeven moment, want ja, in die tijd moest je voorstellen, er was nog geen internet en alles. Dus het was niet zo makkelijk om ook met hip-hop deur te breken. En die DJ van mij, Peter Tanahatu, die ontdekte house. Nou, in het begin hadden we echt zoiets van, rot op je met die house, flikker op man. Wat is er gebeurd met die hip-hop? Dat is een van de beste scratches van heel Nederland die ik ken, weet je wel. En die gaat dan in één keer house draaien. Ja, dat wou er bij ons in het begin niet echt in. Totdat we een keer met gingen naar zijn feest. En dan moest je voorstellen dat in die tijd was rap en hiphop voornamelijk een black aangelegenheid. Dus als wij met een groepje naar een concert toe gingen, dan moesten wij altijd een beetje oppassen voor onze witte vrienden. Dat was echt heel, heel heftig in die tijd.
patches aftrekken, Nike stelen, dat soort dingen, weet je wel. Dus dat, niet een leuke sfeer op rap en hiphop in die tijd. Maar dan kom je op een houseparty. En dan ben mensen misschien ook wel lichtelijk wat onder invloed. Meestal wel, hè? Ja, meestal wel. Maar dan op een gegeven moment, dan loopt ze tegen zijn beer aan. En dan in plaats van dat die beer die boos aankijkt, zei hij van... Oh, jongen, begint bijna te gulen, weet je wel. Ik had niet zo bedoeld. Braza. Nou, snap je? En die sfeer, dat iedereen welkom was, die liefde, dat pakte mij. En als je dat eenmaal begriepen, dan begreep de muziek ook veel meer. En dan kun je er pas in groeien. Want ik kan me heel goed voorstellen, als je niet op een feest bent geweest, dan kun je de sfeer niet, dan kun je eigenlijk niet de achtergrond heel goed en waar het allemaal om gaat. Ja, dan denk je ook misschien wel bij jezelf, wat is dit? Maar als het eenmaal heeft met maakt, nou, dan is het een heel ander verhaal. Ja. Mooi, man. Hoe had je dat zelf ompakt? Wist je eigenlijk op diezelfde of toch wel weer... Nou, ik vond die feesten op een gegeven moment wel leuk. Ja. En ik deed toen nog niks. Ik was gewoon een gabbetje. En alle gekkigheid die erbij hoorde. En waar volgde voornamelijk Uzi heel veel. Maar op die feesten hier in Deinum, in het Holt, Seven Gates to Hell, daar pakte ik af en toe die microfoon wel eens. En dan ging ik gewoon rappen daaroverheen. En toen waren er een paar jongens uit Den Haag. En die zeiden tegen mij, luister, er zijn nog wel een paar MC's, maar jij doet niet onder voor een MC Joe of een MC Ro van Rotterdam Terrorkorps. En je moet er wat meer mee gaan doen. Nou, toen was ik daar nog niet echt mee bezig. Maar het gebeurde wel steeds wat vaker dat ik wel eens de mic pakte. En toen op een dag stond er Sander Groet van IDT. En die zag dat wij die toko, en dat was toen in Gorredijk was dat. In, hoe heet die discotheek? Overtoom. Overtoom, ja. Dat was onze eerste officiële optreden met z'n twee voor Thunderdome. Dat was in 1995, zal ik nooit weer vergeten. Ja, wij braken die hele tent af met z'n tweeën, Peter en ik. En hij zag dat en hij zei meteen... Het was toen vlak voor de kerstdagen en hij zei... Ik wil jullie eerst in Groningen hebben, even kijken hoe dat gaat. En dan wil ik jullie 2 of 3 weken later... wil ik jullie met de kerstdagen wil ik jullie Rotterdam inzetten, in Laxala. Dan had je Rotterdam. Geweldige tent natuurlijk. En in het hart van die muziekcultuur. In Nederland in ieder geval. In Nederland. Want Rotterdam weer wel het kloppende hart. Klopt. Ja. Nou, wij daar naartoe. En op een gegeven moment, ja, niemand kon ons nog. Dus we gingen met z'n 5, dat weet ik nog heel goed. En Peter en ik waren echt hartstikke zenuwachtig. Ik bedoel, DJ Rob Jansen, die stond voor ons. En DJ Paul stond na ons. En dan stonden wij tussenin. Dus we kregen ook meteen een toptijd, weet je wel. Maar dan komt toch wel weer een beetje die Leeuwarder nuchterheid erbij kijken. We keken elkaar aan, Peter en ik. Ik zei, fuck it ook, we gaan. We gaan gewoon. Nou, toen braken we ook daar de tent af. En toen ging het in één keer heel snel. Ja, dat is ja, typisch iets voor popmuziek. In de breedte, enigszins. Dat ken ik met een band of met Atteniers. Dat vonkje oerslaat. Ja. Want je kunt de respons van het publiek nemen gewoon en huppa. Ja, ik ging gewoon helemaal gek. En dan moet je nagaan, niemand kon ons toen nog. Helemaal niemand. Dus ja. En dit wie voor jou of 94? Ja. Ja. Want het Ier de Nij. Toen begon het. Nou ja, Stadium fucking Thunderdome. Ja, duh. Ja, dat hebben ze ook wel weten hier. Ja. Dat hebben ze wel weten. Ik bedoel, wij werden hier wel binnengehaald ook als de eigen jongens. Dus... Wie in Vek? Of toen nog Frieslandhal? Het was de Frieslandhal toen. Nog Frieslandhal. Expohal. Dat is echt oldschool, hè? Ja. Ja, mooi toch? Maar wij volle konden... bak. Ja, uitverkocht. Uitverkocht. En ik weet ook nog heel... Dat weer won een IDT-feest, toch? Ja. Dat was een echte Thunderdome. Ja. Thunderdome 96. Hoe win je daarbij... wat doe je in een tussenzins je leven, IDT? Die hing je met scout dus? Nou ja, die kwamen ons dus toen tegen daar in die Overtoom. In Gorredijk? In Gorredijk. IDT. Daar gaven we hun een Thunderdome on tour. Dus hun gingen gewoon bepaalde steden. En een soort opwarmrondje. Een soort opwarmrondje, zo deden ze dat. Ja. En dat was toen wel een succes. En toen namen we ons met naar Groningen en dan deden we hetzelfde. En dan stond ik gewoon in een Cambuur-shirt aan met nog, wat was het ook alweer? Kroonworst. Ja, toen ja. Mijn snaak aan. Stond gewoon zwaar van Joker daar niet, hoor. Maar dat zelfs in Groningen, dat ik daar kon staan met een Cambuur-shirt aan en hem rookte, dat zei het wel wat, weet je wel. En in Rotterdam weer IDT, maar ben ook een beetje geadopteerd door die club? Of ja, dat mag ik wel zo zeggen, inderdaad. Dat neem je in Krode. Ja, zeker wel. Want op een gegeven moment
toen moesten wij wat meer van die toertjes doen. Nou, dat liep aardig goed. En toen stonden wij in de Peppermill in Heerlen. En toen kwam hij naar ons toe met 2 van die jasjes. Het Thunderdome Artist 6. Die bomberjekjes, toch? Ja. Nou, dat deed wel een wat met ons. Dat was bijna hetzelfde als je als prospect van de Hells Angels een jasje krijgen. Zo voelde ik me toen wel even een I'm beetje. the man. Dat vond ik wel heel mooi. Ja. Dat deed ons echt wel wat. En toen hadden we ook wel echt zoiets van... oké, nou gaat het echt beginnen. En toen kregen we dus ook dat moment te horen. Jullie staan op Thunderdome 96. Toen knalden wij hem hier in Leeuwarden echt hard. Wat natuurlijk ook wel een beetje logisch is. Want het was onze eigen achtertuin hier. Ik bedoel, hier konden wij gewoon niet kapot gaan. Maar het dak ging er ook echt af. Was gewoon heel goed optreden. Was dat. En toen kregen we Mysteryland in één keer. Mysteryland 96. En In Ien hier. ja... Wauw. Ja, en daar ging het ook hartstikke goed. En toen, na Mysteryland, kregen we in één keer de Love Parade. De echte nog in Berlijn. Ja. De hele grote. De hele grote. Want ik denk Mysteryland al bij Grutter wie Thunderdome of niet? Ja, dat was toen in die tijd, denk ik, 15.000 man. Tegenwoordig ook al 40.000, 50.000, hè. Maar dat was toen een groot feest. Maar ja, toen ging ik naar de Love Parade toe. 1,5 miljoen man. Ja, dat is even andere orde noemen ze dat. Hè? Dat is echt andere orde. Ja. Zeker. Op een truck of een bus? Of Ja, zo? we hadden een truc. Ja. Eerste jaar, want ik ben er 4 keer geweest in totaal. Is wel iets waar ik echt wel heel trots op ben, hoor. Want dat is wel een... Dat hebt de mythische staten, hè? De Love Parade. De oude Love Parade in Berlijn. Ja. En de eerste keer was met IDT. En daarna zijn we nog 3 keer geboekt door een Duitse organisatie. Light up the night and drift away. Light up the night and drift I'm sick of beer. I'm sick of beer. Light up the night and drift away. Light up the night and drift away. Light up the night and drift away. Drift away. I'm sick of being tired, sick of being inspired. Buckle up, here comes the conquering lion. Tell the crowd, push the buttons cause we're back. He radiated the mouth, going hard on this track, you better check. I'm sick of beer. I'm sick of being. Sick of being. Here we go. Boom. I'm sick of being tired, sick of being inspired. Buckle up, here comes the conquering lion. Tell the crowd, push the buttons cause we're back. He radiated the mile, going hard on this track. You better check. You better check. You better check. I'm sick of being. Even muzikaal vertaald. Ja. Wat voor platen? Welke hoek ziet je hem precies? We zitten wel echt in de hardcore hoek. Dat weer al super hardcore aan. Ja. 100%. Ja. No
doubt about it. No doubt about it. Ja. Want Maar hardcore kan je ook weer met heel veel kanten op. Hè? ik wil zeggen, binnen de hardcore hartstikke al in weg. Ja, Genre, stromingen. zo gaat het altijd. Ja. Ziet je hem in hier van die substromingen of je het gewoon Nou ja, kijk, ik ben nou... bestrijd je met een beetje de hele breedte? Nou ja, kijk, voor mij als MC is het anders. Ja. Omdat ik niet een producer ben, zit ik niet echt aan de stijl vast. Nee. Toen ik met Peter begon, toen was het echt die gabbertijd. Daar heb ik mijn naam opgebouwd. Daar ben ik groot in geworden. Maar op een gegeven moment kregen we ook een beetje... de muziek die ontwikkelt zich door natuurlijk. Dus ook andere stromingen en nieuwe generaties komen. En op een gegeven moment kreeg je ook een wat commerciëlere stroming. Mainstream noemen ze dat ook echt. Nou, dat was niet helemaal mijn ding. En toen kwam op een gegeven moment weer wat op tempo, weer wat steviger. Ik lig zelf ook wel wat meer naar de punkkant toe. Dus die connectie zag ik wel. Had ze zwak voor de punk? Dat vind ik wel leuk. Ja, kreeg. Nou, dat komt de Sietse Sound, hè? Ja. Sietse van Est. Ziet van is. Ja, die heeft mij echt die hoek wel een beetje introkken. Met de Hatebreedjes en allemaal dat soort dingen. Ja, hardcore punk inderdaad. Ja, vond ik wel leuk. Goeie band, Hatebreed. Ja, zeker weten. Is dat hier voor de favorites, om het samen zo te doen? Nou ja, ik heb samen met Sietse Sound mocht ik een nummertje met doen. Dus in een voorprogramma. Toen stonden hun daar met Klinkhamer. Ja. Dat zou ik nooit weer vergeten. Dat vond ik wel heel stoer. Bij wie dat? De Melkweg. Melkweg. Ja. Ja. Ook een groot hit natuurlijk, Sietse Sound. Ja, had je er wel contact mee? Nee, heel soms nog wel, ja. Ja. Maar dat vind ik echt wel een geweldenaar. Is het een held? Ik mis hem in dit boek. Ja. Ik mis hem echt in het boek. Ik snap niet hoe dat komt. Maar want ik zie wel ook andere... Travelje stond er volgens mij in Dokkum lokaaltjes. Ja. Maar deze man die had voor mij wel in het midden van het boek mogen. Dat vind ik wel zo'n ongelofelijke held wat dat betreft. Ja, nee, ik denk dat ik wel zo'n boek vullen is met Sietse. Ja, zeker weten. Ja. Zeker. Ja. Maar toch een beetje de punk. Hatebreed. Ja. Leuk man. Sietse van Essen. Ja. Sietse Sound. Sietse Sound, ja. Sietse Sound, hè? Vroeger had je yin en yangs. Witte Sietse, zwarte Sietse. Ja, is toch prachtig. Ja. Old school. Goeie vibes. Hele fijne vent. Goeie vibes, Ja. ja. Maar muzikaal. Ja. Oh ja, daar gingen we naartoe. En nou, wat ik nou doe, is Frenchcore. En dat is een wat andere inval, wat klassieker vaak. Ik sta dan op... Al je met Peacock trouwens? Dat is mijn Peacock, ja. Ik ben nou echt zijn vaste MC. En dus ik zal ook steeds wat minder gaan hosten, die lange dagen maken. En ik ben wat vaker met hem weg gewoon. En, Waar is Peacock? Is dat te Zuid lezen? hoe bedoel je? Als persoon? Hoe die is. Ja, waar het is. Waar het is. Wie het is. Wie het is, ja. Waar komt hij bij? Hij komt uit Limmen, oorspronkelijk. We hebben ook al een keer een plaat opgenomen in de Limmen Studios. Dus voor de echte rockers zei dat ook wel wat, denk ik. Hè? De Limmen tapes van Doe Maar. Maar Peacock is een jongen uit Limmen die ooit een keer meedeed aan een contest bij mij bij Thunderdome Radio. Waarbij hij dus eigenlijk een contract had won bij een agency. En daarna zo groot is doorbroken dat hij hoort bij de 3 allergrootsten hier in Nederland op ons gebied, op hardcore gebied. Waar bij die hoort het waar? Dan denk ik Engevist en Party Racer. En wat maakt het hem? Hij is een hele mooie persoonlijkheid. Het is een hele creatieve jongen. Maar hij ziet ook dingen die anderen niet zien. Ik bedoel, hij heeft een heel goed gevoel voor stijl. Hij heeft een bolhoedje op en altijd mooi in de kleding en zo. Maar ook zijn, zeg maar, hoe hij werkt, waar hij bijvoorbeeld zijn inspiratie uit vandaan haalt. Dat is eerder uit de jaren 70 en uit de jaren 80 dan dat hij echt naar rap of hip-hop luistert. En dat merk je ook in zijn muziek terug. Dus zijn muziek is vaak wel hele harde kicks. Maar echt wat overloopt weer in bijvoorbeeld wat wij doen met Peacock Concert. Met violen, met een saxofonist, een meisje op een harp, een operazangeres. Heel muzikaal dus. Heel muzikaal. En dan merk ik zelf wel dat ik dat wel heel erg prettig vind. Omdat het ook meteen weer een beetje aanslaat waar ik ooit mee begonnen ben met hiphop. In zoiets kan ik als MC meer mijn ei kwijt dan dat ik een hele dag moet gaan hosten en presenteren. Wordt dat haast lang ding, maar eigenlijk is nou een beetje richting in je gig, x aantal uren. Ja.
Ze is helemaal vast onder die act, zeg maar. Ja, en dan gewoon naar de volgende locatie. Ja. Dan was er wel een hele goede bom mee. Zo'n Peacock had. Ja, heb ik zakelijk, ook. maar ook creatief. Ja, zeker weten. Want dorst alles puur op gevoel. Eigenlijk wel. Nog steeds onderbuikgevoel, huppa. Zeker, maar het is wel zo dat ik kijk vroeger helemaal. Maar dat is gewoon het stukje freestyle wat ik gewoon nog heel goed ken. Maar bijvoorbeeld een Peacock Concert, wat we dan over 2 weken doen in de oude Heineken Musical, in de Avas Live heet dat tegenwoordig. Dat is wel een ander verhaal. Hè? Want dan gaat hij zeg maar zijn stukje doen live, maar dan hebben we ook echt al die muzikanten hebben we erbij. Dus dat moet je wel repeteren. Hè? Dus dan weet ik van tevoren wel, dan schrijf ik mijn teksten wel hier en daar, maar ook daartussenin heb ik nog alle ruimte ook om mijzelf te kunnen zijn en daarin zeg maar te bewegen als ik gewoon even wat anders wil doen. Ja. Maar dat werd een grote show dus. Eigenlijk grote show. Was niet verkocht. In hoeverre denkst dan in mei zo'n show? Hast bemoeienis met die show überhaupt? Of bist u gewoon de MC, komst nog worden van tevoren en dus die ding? Nee, wij hebben wel goed contact. Wij leveren wel ideeën aan. Op een gegeven moment gaat het naar productie. Dan laten wij dat stukje wel los. Daar hebben wij dan verder niks meer mee te maken. En dan, want hij is natuurlijk wel daarin de baas. Het gaat om hem. Sommige dingen doet hij wel wat met. Nou, ik vond het wel leuk om te zien dat hij een aantal dingen echt wel in zijn show haalt. Waar wij toen binnen even op een kleine werkvakantie wijs naar komen. Om meer hebben een weekje om ook even dat soort dingen te spelen. Die wij hebben aangedragen. Dat vind ik dan wel leuk om dat wel weer terug te zien. Dus hij doet er zeker wel wat mee. Absoluut. Maar het is niet zo dat wij verder bij de productie of zo betrokken zijn. Absoluut niet. Maar in de basisidee ja. pak je met wel op mee. Zeker. Hij vindt zeker wel onze gedachten vindt hij zeker wel belangrijk. Om te weten hoe wij erover denken. Ja, correct. MC, dat snap ik. Bij Mr. Wunbist. Een beetje hip-hop, dat leid je. Ja. Op een gegeven moment roegels er wat in. Doe dus met mij wel meer in de muziek. Maar ik het zelf wel. Ja, hoe vier begint eigenlijk? Producer? Nou, ik ben voornamelijk. Ik ben eigenlijk schrijver. Ja. Ik schrijf songs. Hoe doe je dat? Want ben je een singer-songwriter? Weet ik, die op een bank zit en stuur de familie voort en dan ben je te. Ja, nou, ik stuur de familie niet echt fun. Ja, bij mij eigenlijk ook wel een beetje. Ik ga zitten en soms dan heb ik al iets dat ze mij hebben gestuurd van hey, kerst die wat met en dan schrijf ik daarop. Maar ik ben ook bezig met mijn album en die is nou bijna klaar. En daarvoor ben ik gewoon echt gaan zitten en gaan schrijven. Ik wou een beetje mijn verhaal vertellen. Dus ik heb allemaal verschillende episodes op mijn album waarbij ik een stukje vertel. Een stukje over Leeuwarden, een stukje over mijn eerste keer Thunderdome, een stukje over dat het allemaal niet zo goed ging. Heb ik allemaal in nummers verwerkt. Autobiografisch? Een beetje autobiografisch, klopt. Ja. En, dat is schreeuwen, is dat puur textueel? Ja. Ja. En hoe werkt het dan vervolgens? Dan ga ik of naar de desbetreffende producer en dan neem ik het daarop. Of ik heb een vriend, dat is een sound engineer, die had een hele goede studio in Amsterdam. Die kan mij ook heel goed coachen, want die heeft een heel goed oor ook als het gaat om klank en uitspraken en dergelijke. Dan ga ik lekker bij hem zitten. En dan coacht hij mij en dan sparren we daar ook wel weer eens aan. Want soms vind ik zelf dat ik een liedje heb soms. En zo komt er eigenlijk altijd wel een mooi product komt eruit. En beats en dat soort dingen. Nou, die beats, als ik dat dan heb, dan stuur ik dat naar een producer toe en dan kennen hun daarmee aan de slag. Ja, kijk, maar daar in de kar is van diezelf, in de basis, is maar. Dus zeg maar, het schrijverswerk, dat doe ik allemaal zelf. Ja, precies. Het creativiteit komt bij die wij. Klopt. En dan vervolgens gaat het. En dan gaat het naar de producer en dan is het met de hunne magie eroverheen zetten, zeg maar. Ja. Vind je het nog spannend? Want dat is wel een heel persoonlijk product. Eigenlijk. Ja. Niet een persoonlijke verhaal net alleen, maar doe had het ook makken. Ik vind dat wel spannend, ja. Het is niet zo dat ik... het is een gezonde spanning, zeg maar. Maar ik werk met zulke artiesten op dit album. Ik heb zoveel geluk gehad dat zoveel mensen mij dit gunnen. Dat ik in ieder geval niet afga. Dat weet ik gewoon. Daar is het goed genoeg voor. En ook wel wat out of the box. Ik doe dingen met jazz en alles. Dat zijn dingen die hoor je eigenlijk helemaal niet in de hardcore. Maar het werkt. En dus een paar van die platen die ben ook al hier en daar eens even draait om even te testen. En dat gaat als een malle. Dus. Ja, wat hoe werkt het dan nou als die plaat is clear? Ja. Dan gaat iets circuit in, denk ik, of niet? Ja. En ben er dan nogal DJ's of weet ik wat shows of hoe is dat zin worst die met zijn plaat om de haal
kijk, kennen? ik Hoe had werkt natuurlijk dat? een prachtige plaat met Peacock gemaakt. Maar Ja. ik had nog een prachtige plaat waar hij ook helemaal gek van was. En die draait hij ook heel vaak. Die gewoon bij hem. En zei ik nog wat dingetjes. Ook met artiesten. Een Engevist, een Ditter. Toevallig dan dat ik zag dat een van mijn platen ook weer draait op EDC Mexico afgelopen nacht. Dus dan tikt iemand mij daar ook weer in zijn storyline. Dan denk ik, dat is toch mooi. Weet Ja, je nee, wel? dat kan ik me heel goed voorstellen. Ja, Dus, ja. dus ze merk je wel van, er gebeurt wel wat, weet je wel. Want hoe groot is die hardcore wereld? Ja, we zijn wel groot. Ja. Als jij een Thunderdome voor 40.000 man of een Defcon voor 60.000 man per dag voor 3 dagen lang uitverkocht in 30 minuten. Ja. Hoe groot ben je dan? Maar boet Nederland ook inmiddels? Jawel. Ja. Of zit er een groot verschil nog in? Nee, het leuke is dat het... als er verschil is, dan is het voornamelijk verschil in het type mensen die ervan houden. Oké. Dus waar je hier nog wel de kale kop en de Aussie had... daar is het bijvoorbeeld in Italië en in Frankrijk een stuk alternatiever. Dan zou je bijvoorbeeld... dan zou je misschien eerder denken dat je met skaters te maken hebt... of echt mensen die een beetje aan de new wave kant zijn. Hè? Ook wel van die grote gaten in hun oren en allerlei piercings en weet ik veel. Maar dat is dan een beetje meer daar de scene, weet je wel. En dan in Italië is het allemaal, zit het er weer net wat tussenin, weet je wel. Dus dat merk je wel, dat er wat verschil in zit. Maar eigenlijk overal werkt het als een malle. Ja. Ja, het is internationaal. Het is internationaal. Ja. Wat dus vertelde ik al even, dus wist ik meer in het boeteland de laatste tijd wist. Ja. En qua feesten is het wel weer vergelijkbaar, wat je hem gewoon door. Of wat je met heel wat hoornpas Nou, zie, weet je wat het is? En daar moest je niet in vergissen. De organisaties hier in Nederland is natuurlijk wel een slag apart. En daarom wil je altijd in Nederland optreden. Want de nieuwe dingen gebeuren hier. De dingen worden hier wel uitgevonden. Hè? Dus dat is een beetje wat je dan ook wel drijft, als ware. Dus je wil altijd hier staan. Maar in het buitenland, qua beleving, hoe hun het daar nog beleven... ook omdat bijvoorbeeld daar veel minder feesten zijn dan hier... ja, daar valt ook weer wat voor te zeggen. Dat is ook geweldig, absoluut. Maar ik heb wel heel erg gemerkt in die laatste, voornamelijk 1,5 jaar... dat wij dus toch af en toe wel naar het buitenland toe mochten om ons feest te doen. Dat ik wel Nederland erg gemist heb. Gelukkig staan de dwarren weer iepen. Nou, gelukkig wel. Ja. Hoe is dat? Hij is de 50 in zicht. Ik word hier niks horen praten, begrijp ik goed. En ik ben ook tussen wat ouder als die. Maar verhoor het een gevoel bij die eigen muzikale leven? Ik bedoel, het on the road wezen, onderdeel wezen van een feest, die oppompen, beuken, onderdeel nog steeds. Ik bedoel, het is inmiddels voor alle leeftijden, maar goed, daar binnen hele de energie spat er al. Hoe stierst hoe dat zijn oortje worden? Is dat wordt verschild met 20 jaar geleden of net? Nou, ik ben niet meer zo rock'n'roll. Nou, dat meen ik serieus. Ik bedoel, dat er allemaal wel wat vanaf. Anders zou ik het ook niet volhouden. Dat is in wezen toch gek op een gegeven moment zelfmoord. Als dat te lang met rock is. Dat is echt zo. Ja. En ik bedoel, het randje heb ik wel belopen, hoor. Daar niet om. Maar gelukkig heeft er mensen om die heen die de moeite waard zijn om anders voor te doen. Maar op die stapje is dat een beetje... Ja, maar truc? er moest er ook niet te krampachtig over doen, weet je wel. Maar ik denk ook dat ze er wel er moest het inzien. Ik denk waar heel veel artiesten zeg maar een beetje de fout in maken. En dat geldt niet alleen voor hardcore, maar ik denk dat het eigenlijk voor alle creatieve beroepen geldt waarbij je op een gegeven moment succes hebt. Je alter ego neemt een beetje over. Je vergeet een beetje wie je zelf bent. Ja. Weet je wel? En dat heb ik ook wel meegemaakt. En dan, op het moment dat je dat leeft, dan merk je dat niet. Maar als je wat ouder wordt, dan kun je dat wel wat meer scheiden, weet je wel. Dan merk je ook van ja, het is allemaal wat meer mouth of madness en wat minder sietsen, weet je wel. Ja. En dat weet je ook niet altijd een leuke persoon, weet je daarvan. Nee. Dus nu de laatste jaren is Sietse weer de baas. En het is bijna net als Bruce Banner van de Hulk. Ik laat hem eruit wanneer hij eruit mag. Dat is alleen een podium, weet je wel. You're in charge. Dat is het. Ja. En dat stukje controle, dat is wel heel prettig. De naam valt al even. The Mouth of Madness. Hoe is die naam ontstaan eigenlijk? Nou,
Daar gaan we. Dat is al 20.000 keer verteld. Maar het maakt er even bij. Ja, nee, ik kwam een keer uit... ik denk dat het Seven Gates to Hell was, in Dynam. En ik woonde toen nog in de kazerne. Hier in Prins Hendrik kazerne. Ja. En we hadden natuurlijk die 3 videotheken op een voorstreek. En ik kwam met de trein. Ik had ook helemaal nergens over dit, dat ik dit vertel zelfs. Helemaal zo wappie als de tering. En ik kon niet slapen, dus ik denk, weet je wat, ik huur wat films. En een van die films die er stond, dat was In the Mouth of Madness. Een Clive Barker movie. Dus ik denk, nou, vet film. Maar ondertussen, ja, nog helemaal een beetje van het padje af. En ik vond die naam geweldig, weet je wel. En toen in één keer, bam. Ik denk, hey, in de weg, daar, Mouth of Madness. Dus die dag daarna belde ik naar Shirley toe van ID&T. Want zij zei tegen mij, je moet nou echt een naam bedenken. Want bij die Thunderdome 96 moet jij ook op die flyer. Bam. Toen zei ik, nou, ik heb een bedacht. Ze zei, en? Ik zei, The Mouth of Madness. Zij zo, The Mount van Mountain? Ik zei, nee, The Mouth van Mond. The Mouth of Madness. Oh, fantastisch. Het was even stil. Ja. Ze zei, vet. Ja. Ze zei, gaat meteen de grootste naam van de flyer ook zijn. Dus wij lachen, weet je wel. En ja, toen heb ik hem erin gehouden. En ja, Mooi man. dat is het nou. Het is The Mouth of Madness. Wat vies je van de business eigenlijk? Is het een leuke business, hudde business? Het is een leuke business. Het is te hut misschien? Ja. Kijk, hoe zeg je dat? Je moet heel erg oppassen. Wij hebben, in alle valkuilen hebben wij getrapt. Maar ook vandaag de dag, je moet gewoon heel erg oppassen. Je moet niet naar een agency toe gaan als je een leuke plaat hebt en alleen je moeder meenemen. Moet je niet doen. Kijk even goed rond. Ga niet meteen je handtekening zetten. Er zijn heel veel aardbeien, zijn er. Ook bij de grootste. Kijk, je moet ook bedenken dat het nooit persoonlijk is. Het is allemaal zakelijk. It's business. Kijk, je krijgt een jaar de tijd. Laat het maar zien. Red je het niet, zit je nog wel 4 jaar of 5 jaar aan een contract vast. Maar er gebeurt vrij weinig met je. Ja, je mag wat plekken opvullen voor die echt grote namen, weet je wel. Ja, dat zijn dan dingen die niet altijd leuk zijn. Ruzietjes tussen organisaties onder elkaar. Waarbij je wel in situaties hebt gezeten dat de ene organisatie zegt van als jij daar ooit nog staat, boek ik jou nooit weer. En hoe ga je daarmee om, weet je wel? Ga je eraan toegeven of denk je van fuck it? Dus ja, dat zijn allemaal dingen. Ik zeg ook altijd tegen al die nieuwe kids die nou komen van luister, dit moment genieten. Dit moment, die eerste 2-3 jaar, die zijn het heerlijkst. Ja. Geloof me maar, alles is nieuw. Weet je, elke keer als je thuis komt, word je wakker met de smile. Of oh, wat ging het weer lekker mal, of weet ik veel, weet je wel. En dan komt het stukje zakelijke. En dan op een gegeven moment, ja, dan merk je ook dat de schaduwkant aan zitten. Ja. MC, was dat nog lang blul? Of gist aan de managementkant uit, de coachkant misschien al wel heel wat anders? Nou, daar ben ik wel wat mee bezig nou. Zie met Peacock vind ik hartstikke leuk. Dat wil ik echt nog wel volhouden. Dat zou ik zo nog een jaar of 5 tot 10 kennen, denk ik. Dat hele lange hosten, die hele dagen, daar wil ik wat meer vanaf. Dadelijk op den duur. Dus dat ik wel een paar mooie feesten hou. Als de Mieke Gunt is, zou ik graag Thunderdome willen houden. De mainstays, dat vind ik wel mooi. Daar ben ik ook echt met verbonden natuurlijk. Maar ja, zie je moet daar niet een grens in trekken van nou, dit en dat wil ik doen. Maar wat ik wel merk is dat ik nou bijvoorbeeld bij mijn eigen agency heel veel werk met die jongeren. Dus ook als een soort artist manager. En dat vind ik wel heel leuk. Dus ook deze ervaringen van wat je voornamelijk niet moet doen, weet je wel. Ook kunnen doorgeven van hey, let hier even op, daar even op. Dingen kunnen signaleren en dan ook achteraf zien van hey, dat heb ik echt geholpen, weet je wel. Dus die kant zou ik wel wat meer willen opgaan. En dan gewoon lekker wat met Peacock op tour. Maar de dingen zoals ik zelf helemaal echt heel groot in de picture en zo. Dat is allemaal geweest. Dat vind ik wel best. Ik heb mijn TMF gehad en de Thunderdome Radio. En alle specials die we hebben gemaakt. Ik bedoel, dat is mooi geweest. En dat ik dan nu met deze grote artiest, die Peacock echt is, nog een stuk kan bijdragen aan zijn pad. Ja, dat vind ik geweldig. En hoe lang dat nog mag duren, ja, zolang ik nog fit ben, dan blijf ik dat gewoon lekker doen, denk ik. Maak het nog wel eens mij, want ik leesde in het artikel in het boek van Rock'n'Roll in Friesland, dat is een periode, hier is dat trolley-autoronners,
Dat je op een foto moest, dus handtekeningen uitdelen moest. Gebeurt dat nog wel eens? Jawel. Ja, hè? Nou, eigenlijk weer meer dan ooit. Oh ja? Ja, het gekke is, omdat dit zo'n grote jongen is. Moest je nagaan dat deze jongen, die plaatst een plaat. En ik ken niet een publieke omroep die dat heeft. Maar die had binnen 1,5 week die 2 miljoen views en streams. En hij had platen erbij, daar had hij 39 miljoen streams op. Dat is een continent, weet je wel? Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja, ik ben blij met 200. En als zo'n jongen dan bijvoorbeeld, weet je, zien social media post, waar ik dan ook weer bij sta. Ik heb daardoor een hele nieuwe aanwas gekregen van allemaal jongere fans, zeg maar. En hoe jong is dat? Is dat zontje een 18? Nou, dat denk ik wel. Dat is, die leeft hij tot een jaar of 35. En dat zijn allemaal lui, die kennen mij niet van Thunderdome, die kennen mij niet van TMF, die kennen mij niet van de Thunderdome Radio of de oude optredens of het grabbetje zijn. Nee, die kennen me echt alleen van Peacock. De MC van Peacock. En dat vind ik ook wel weer heel mooi natuurlijk. Ja. Dat vind ik wel leuk. Hè? Want stijlen veranderen natuurlijk door de jaren deur. Ja, want hoe progressief is de hardcore? Vernijdt het zich nog? Ja, dat wel. Maar het is denk ik net als elke muzieksoort. Er is ook altijd discussie. Ja, oldschool, new school. Oldschool, new school. Ja. En De puristen, de scrapjes. En puristen inderdaad. Net als mijn vriend niet Snake trouwens. Hè? Ook echte puristen. Ja, wel respect voor zo. Ja, nee, maar ik snap die woorden. Dat jet ik bij de muziek natuurlijk. Ja, zeker. Die discussie, dat maakt het levendig. En kijk, in mijn opinie hoeft ook niet iedereen je muziek tof te vinden. Maar wat ik wel merk, en dat vind ik wel heel apart, maar ook eigenlijk heel leuk en heel spannend. We hebben nou wel te maken met een generatie nieuwe producers die zich niet zoveel aantrekt van de oude hardcore-hiërarchie. En dat ik ook wel merk dat dat niet helemaal lekker valt bij de oude hardcore-generaties, weet je wel? Bij die hiërarchie. Dat ze toch een generatiekloofje. Er zit wel een kloofje tussen, Ja. inderdaad. En bijvoorbeeld, nou ja, de Kicks op dit ogenblik zijn daarbij echt een discussiepunt. Kijk, hun hebben een wat vlakkere kick. Dat noemen ze de piepkicks. Dan ga je ging, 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 ging. Ja, dat is helemaal in tegenstelling tot die gong, gong, gong. Wat die gabber altijd was, weet je wel. Maar die kids die trekken zich daar niks van aan. En kijk, die generaties hiervoor, die keken nog wel naar die andere muziek. Dus je krijgt nu een heel andere soort hardcore. En om eerlijk te wezen, ik vind het prachtig. Oké. Weet je, ik denk... Waar ben jij de masters momenteel? Die nieuwe generatie? Nieuwe generatie. Dan denk ik toch wel als ik even denk aan die er nou echt aankomen, die zich echt hebben geprofileerd in COVID-tijd. Dan heb ik het wel over jongens als Major Conspiracy, Dimitri K, Irradiate. Dat zijn wel namen die er echt aankomen. En daarvoor zat ook net al een generatie met Amphitrol, Ditter, Deadly Guns. Wat ook echt de generaties, die zijn even net wat ouder, weet je wel, maar die er ook echt aankomen. Ja, en dan heb je natuurlijk nog de twee, in mijn ogen, echt wel absoluut nieuwe talenten. De koning daarvan is Sefa. Die doet ook Frenchcore. Dat staat ook op een van die foto's met ons in dat boek. Het is een jongen, die komt ook bij Peacock, komt die oorspronkelijk vandaan. Nou, dat wordt echt een hele grote, wordt dat, denk ik. En er is ook een meisje uit Frankrijk. Die komt er ook aan. Maar zoals ik nu al zie, die is nog niet echt getekend bij iemand. Maar als ik nou al zie hoe zij op een social media gaat, dan denk ik ook dat zij de volgende groot is. En haar naam is Hista. Dat ben ik ook wel heel erg benieuwd om te kijken wat hun carrières gaan doen. Komende tijd, AFAS, Ja, Grudde Show. zin in. Dat kan ik me voorstellen. Ja. En die album, wanneer komt die uit? Mijn album, zoals het nu een beetje staat, er komt mijn eerste single, die komt uit 22 juni. Nee, 22 mei. En dan eigenlijk een maand later, daar zit ik nou nog even in te kijken. Doen we dan nog een single en tellen we het album dan over de zomer heen? Of klappen we hem dan nog in één keer? Maar dat ben ik nog niet helemaal uit. IJzerwetterdienende. Ja, precies. Al hier onder Damout of Madness. Ja. Als producer hast du, of tenminste de makker van het album dus. Ja. Al dit wel. Nou, hier heb ik wel een hele grote inspraak in gehad, Ja. inderdaad. Hè? Want normaal gesproken, ja, dan ben je in dienst van een producer. Maar nou ging het over mijn naam, dus... You're the boss. Ja, nou, alleen een hond heeft een baas, maar... Ja, dat is een mooie lief wat ja, ik ben benieuwd. Ja, goed zo. Hast je al een titel voor het album?
The Remarkable Life of the Mouth of Madness. Dank u wel. Alsjeblieft. Rock in this motherfucker, rock in this motherfucker, rock in this motherfucker, rock in this motherfucker, rock in this motherfucker. I goes hard, purple raindrops, higher than the North Star. They call me God. Who the hell are you? I'm the mouth of madness. I can feel the bass line deep in my chest. I'm the mouth of madness. What you hear is not a test. Sound the alarm. I can feel the bass line deep in my chest. Pressure on the brain. Wet like I'm drowning in Niagara Falls. Crawl before you walk. I walk tall. Rock in this motherfucker. I goes hard. Purple raindrops. Higher than the North Star. They call me God. Who the hell are you? I'm the mouth of madness. I goes hard. Baseline deep in my chest.